Rajonbeheerder Gerrit Riepkema is in de Indiekpolder de dieken van de Hegemermar rondcontroleren. Hij let op squorren, vervorming van de groen, dobben en op wie te plakken. Nou Riepkema, hoe ligt het in eerste instantie? Nou, in het algemeen volgens mij wel aardig goed. De kade ziet er mooi groen uit. En hij is ook nog wel aardig vochtig. Alleen hier zit wat een dobben. Maar het kan te maken hebben met een sleet die je vroeger lijnd had. En dat je wat oren groensoort in komt, dat nou klinkengroen is. Dus vandaar dat ik even je prik, dat het net vochtig is, maar dat valt ook wel mooi. Maar het is wel een punt dat even aandacht nodig heeft. Dus ik breng het haast even in de iPad in, digitaal. En dan gaan we dat in de loop van de tijd monitoren dat het net erger wordt. Het gaat om een stekproef van 250 kilometer kaden en dieken. Dat is zo'n 10% van het totaal. En ook al had het juist nog flink speeld, dat maakt het net een soort uit voor dit soorten van veendieken. We hebben op dit moment een delslagtekort van 150 mm. En landelijk gebeurt dat nou, hier, die inspectie. Maar als wij naar de 200 mm delslagtekort hebben, dan moeten wij alle kades controleren. Het gebied en de kaden hier deze winter nog flink te lijden van de moezenpleeg. Daar zien wij gelukkig niks meer van waarom. Al die moezenritten die zijn nou momenteel dicht. En dat komt ook dat de boeren die hebben het teruggezaaid hier. En dat scheelt natuurlijk ook wel. Er is een nieuwe gas opkomen en dat bevordert alleen maar de stabiliteit van de kade. Het scheelt ook dat er een storm in maart de kaden nog goed wierd worden binnen. Net dat de oorstremings goed binnen, maar spotwetter hier het dan.